Liewe Westra had de Tour de France net uitrijden. In de laatste etappe stapte de hutfietser 40 kilometer voor de finish in Parijs aan. Die had een infectie onder de luchtwegen en kon het tempo net bijhouden. Bauke Mollema verljouwd wist zijn seks de plak te behouden en ieder blied mij. Ik Friesland maakt hem klaar op een paar hitte dagen. Juster is het Nationaal Hitteplan ingaan. Het RIVM adviseert het mensen om net te volle te dwan, in het ska te blijven en genoeg water te drinken. Bij goed 400 Friese boeren wordt deze dagen meten dat de hierbulten net te heet worden. Ze moeten een hierbron verkaam worden. De controle wordt dient door hierbroeicontroleurs van verzekerde Achmea. Dus dit zal de temperatuur wezen. Nou, dit is prima. Gasbaancoureur Jannik de Jong van de Gediek is naar een Europees kampioen geworden. In het Duitse Bielefeld wie de Jong oppermachtig. In op een na al zijn ritten kwam de Gediekster als eerste door de streek. Audiobegeester Dirk Fabriek wat twats. Het bleef nog lang zoel. Vannacht zakte de temperatuur naar zijn 16 graden. Morgen werd een simmerske dag en op een soort plakken tropisch warm met temperaturen van onder 30 graden hinnen.